Na jo, hallo, weet je, we gaan nog waren een deel gjreene bakkeljan, die waren bloß nicht nur eten. Ik vond die dat laatst gewesen, wie die gjreene Salsa maken, van de bakkeljanen, de gjreene. En nu wil ik van die nog waren eenmaal een beetje een klein recept maken, van gjreene bakkeljanen, van die wil ik een klein beetje anders doen. Ik wil die eerst nog een klein beetje bruin baken. Wil je dat weten? We gaan deze week nog tacos maken. Dan fehlt ons gjreene Salsa. Door. Kijk mal, hou er een klein beetje olivenolie aan de hete pan aan. Nu doen we ons die hier een beetje bruin baken. Dat kan je zijn, die vangen een beetje de fan te ruischen. Waar die alles is dat fan bruin baken. Nu kijk mal, vangt aan schuin te rekken en zeer smaak te loon. Ruist voor onze bakkeljanen. Wat een veel betere smaak geven. We gaan hier nog eine nate Zippel, 4 Jalapenos und 4 so eine Serrano Peperschoten. Dann habe ich noch 3 so eine Cayenne Peperschoten heute. Dann steck 4 für die Sauce, 10 Chesnick, 4, 5 cloves Garlic. Nu werden wir das alle bruin machen. Wir haben hier ein klein bisschen Olivenöl nehmen, ein klein bisschen schmutzig erst am Backen Peter. Und da werden wir Salsa machen. Das werden wir Schmack bruin backen, reichen. Nu kijk de mal. Hou dat alles zo smaak gerecht. Nu doen we dat hier in groepen aan. En dan gaan we dat kijken. Wat het fijn goed is. Wat? Rekt al zeer fijn. Nu gaan we dat wat een kijken brengen. Dan gaan we erop draaien, simmeren. Van een stuk 24 minuten. En dan gaan we dat tegen een blender fijn maken. En dan gaan we dat aankijken. We worden hier nog een eetlepel zo'n heinapulver maken, zo'n stert. Kan je zijn. 1 eetlepel, 1 tablespoon. En er staat zout. Dan zet maar, kijk maar. Nu gaan we op een kijken. Nu gaan we het eraf draaien, maar het plus simmeren dat, bespuddelen dat en dan van een stuk 20 minuten. Zo, nu kijk maar. Nu simmert dat hier, zeer fijn. Van stek 24 minuten werden het hier laten simmeren. Let it simmer for 25 minutes. Okay, dan wil je nog weten wat we maken dan voor spices. Hier hebben we 1 theelepel grove peper, 1 teaspoon coarse pepper. Hier hebben we 1 theelepel oregano, 1 teaspoon oregano. Hier hebben we 1 theelepel cumin. 1 teaspoon cumin, comino op Spanisch. En hier hebben we een 4 kuffel erik, quarter cup white vinegar distilled. En hier hebben we 1 kuffel cilantro, 1 cup of cilantro. Nu gaan we dat alle fijn maken. Now we want to put it in the blender. Oké, daar zijn we nu rijden. Om dat alle fijn maken in een liquadora of een blender. De spices, waar we alle neer, dat erik en daar waar we dat zeer fijn maken. Ja, en dan waar we dat cilantro door nog maken, waar we ook alle smaak fijn maken. En dan we dik hier in salsa wel, dan doe je de water maken. Van dat water wat we gebruikt hebben, om dat alle kijken. En alle fijn maken, krijg ze fijn is het gleichen. En dan, wanneer we de storage fertig staan, dan willen we een groep maken. En dan gaan we met olivenolie nemen, dan gaan we dat van een stuk 15 minuten durchkijken. Oké, nu kijk maar, nu hebben we een groep uit. Got the pot nice and hot. We gaan een paar olivenolie nemen. A few drops of olive oil. En hier is dat salsa. Nu gaan we dat een beetje durchbroeden van een stuk 10 minuten. We're gonna simmer it for about 10 minutes. Oeh, yeah. En dan wat dik je dat wel, dan kan je er dan water maken van dat waar we gebruikt hebben om dat alle kijken. Depends how thick you want it, you add water. But dit krijgt we weer het leggen, kijk hem al. Zeer schijnen dan. Test je dat voor zout, wanneer zout fehlt, dan doe je een beetje zout maken. Test it for salt, if it needs salt, add to it. We gaan hier een beetje zout maken.
Het liep weer op eenmaal en dan laat opkijken en dan waren we door weer. Add some salt, taste it, and go from there. Nu kijk hem al. Hier hebben we special gjreene bakkeljan met Gjereeschte peperschouten en bakkeljan salsa gemaakt. Nu kijk hem al. Ik stond al half fire smars op. Ik heb hier bakkeljan, gjreene bakkeljan en peperschouten Gjereeschte en sippelen en snik. Nu hebben we salsa gemaakt. Nu gaan we dat aankijken. Oh ja, dat heb je nu van ongeveer 15 minuten gekookt. En dan klaar nu zo eruit mijn gläser nemen. It's been simmering for 15 minutes. Now we're gonna put it into jars. Okay, nu hebben we dat hier laten koken, dat salsa alles. Nu werden we alles in gläser nemen. We hebben de gläser hier alle uitgemaakt. De daksels hebben we alle een koken dat water gehad. Nu doen we dat alle afvallen. Dan werden we de tussen dan zijn de eigen gekookt. Dan hebben we verlang salsa. Check them all. Nu hebben we 3 liter salsa verde, gjreene salsa til de winter. Schmeckt sehr schön. Dat kan je eerst wat gebruiken om enchiladas maken, plus met gebrodene tortillas, chips te eten, tacos, alle wegen kan je dat gebruiken. S'morgens te frühstück op je gebrodene eieren op, alle wegen. So, ik hoop je merkt dat ook, waar je even je blijvende gjreene bakkeljan hebben en wens je het al beste. Nou, zet maar, kijk maar dit. We hebben hier nu 11 gläser. Salsa, ik kan helemaal eigen en frische zout, dus dat we uit ter winter.